weer op Schiphol. Het is er 6 graden Celsius en goed zicht. Met een lichte westelijke wind. Wij nemen nu afscheid hier in de cockpit van u. Wij gaan ons voorbereiden op de naderende landing. We wensen u wel thuis en bedanken u voor het vliegen met Arcafly, opererend voor TUI Airlines Nederland. Damas y caballeros, se de luz de Maracá. Está un poco turbulencia y Akirato nos lo comienza nos descenso para el aeropuerto Schiphol. Me costa mostrar ahora aquí, nos trabajando 10 minutos pasa 7, partir mañana. Y weer naar Schiphol, 6 grados, poco viento, buena visibilidad. Está bij pista 27, sai comigo nos lobula over de Amsterdam Zuidoost. Te espero que o Heitor passa um bom vuelo conosco. Nós estamos em the Danki Pabula com Arcafly, operando para TUI Airlines Nederland.